Sure, I would do honestly. Hoe kom ik even toen zeg, baby, dat is gewoon meneer. Het was een foutje dat ik u zei wat er gebeurde. Ze zei voor mij, ik zal het nooit vergeten tot vandaag. Dat is 30 jaar geleden. Ze zei voor mij, kijk die miskat. Dat is je lieg wat je niet meer kan liegen. Alle lieg wat je af niet kon geliegen in die verhouding. Heb je al klaar geliegen. Hier is jouw pakje dat je mag gaan. Ik wil maar net dit zeggen. Wat een liegen er nog voor onze mensen gegeven hier in Mosselberg. Je kan niet nog weer die weekend nog naar lieg luisteren. Ons het voor een 30 jaar kans gegeven om te liegen. Hulle het vir ons al die gelieg wat hulle kan gelieg het. Is tyd vir verandering mense. Is tyd vir verandering. Daar is weer tyd om nog mense kans te gee. Hoeveel jare soek die mense dan? So asseblief, soos ek moet ons gaan regkry vir julle. Ek sê maar nou vir u. Of ons wen of verloor, ik ga nog alles doen wat ik hier zeg. Ja. Ons gaan wen. Dank je. Wat dat zei. Maar wat wil je zeggen? Ons was misschien, hè? Moet die story zeggen. Ik heb van gisteren aan een story gezegd. Ons was misschien. Dobbel ons. En een anti-maatregel. Toen stiert hulle nog hakken dood. Ja, maar nou steek hulle hakken dood. Maar nou sê sy groot apostolie. Sy kerkvrou. Nie die nuwe apostolie sê. En maar hy moet die regte vrugte op die hy banane afhaal dat eers op. Nie die valse vrugte nie. Nou kom sy. Wat was sy? Wie het my kind doodgesteek? Hoor ons die praat hier. Was mos klein man. Sy sê, wie het my kind doodgesteek? Ons wil nie praat hier. Sy sê, morgenoggend voor dag. Sy wat my kind doodgemaak het. Sy gaat hom volg. Ek bid vir jou dood. Ons lag. Ons lag. Ek dink dat 'n grap. Nou slaap ek, nou sê my mami vir my, kom, ek koop my koffie. Dus ek opstaan, lei die phone by huis. Dis my chommy. Ek sê, wat se kind? Hy sê, my broer. Daai man is dood. Ek sê, wie? Hy sê, Tikkie. Ek sê, Here, die lieg. Hy sê nie, ek sê, hoe laat was dit gegaan? Die bus het hom opgery, my broer. Ek sê, joh, die atjes was gevaarlik. Nou stuur my man op my koffie, maar Here, soos ek loop. Ek kyk vir die busse, ek kyk links, ek kyk rechts. Ek gaat nie net oor die pad nie. Ek gaat nie net oor die pad nie. Ek kyk soos het klink is links, rechts. Soos ek oor die pad gaan. Daar is 60 miljoen mense in Suid-Afrika. Van allemaal wat ek aan ontmoet, hier kom anti-makers. Ek sê, hallo anti-makers. Ek kyk my net so. Ek sê, hallo anti-makers. Vet geskrik. Sy is ook byloop. Kijk, ek was nog. Sy kyk so en sy sê, kijk voor jou. Voor ek jou een standbeeld maak. Ek is hier af. Nou, ek kan ook gekort nie. Nou, kom op my ma die koffie in. My leven gaat nog aan. Het is nog 20 jaar geleden. Nou kom ek is op pad Mosselbaai toe. Hier na Jansander toe. Maar dan sê ek, ons is honger man. Nou bel ek my sister en broer en ek sê, maak van lekker kos. Ek is nou daar. Nou kom ons in Bloemfontein. Dus dan sê, die kos is nou gaar, 5 minuten. Anti-Margaret soet jou sê, oei, hier. Die oma die vergeet. Sy sê, nee tot nou toe. Sy sê, gaat maar, sy soek jou. Jo, ek sê, maar die oma, maar kan sy nie vergeet nie, want vergewe nie. Nou kom ek in daar so. Nou sit sy daar voor die TV, sy sê, en ek moet vir julle dit sê. Sy sê, hallo Gaitie. Ek sê, hallo Anti-Margaret, hoe gaan het? Ek sê, dat gaat goed, my kind. Hoe gaat het met jou? Ek sê, nee, dat gaat goed, Anti-Margaret. Sy sê, ek sien jou net op die TV. Ek sê, ja, nee, ek werk bij Hartvolse mense. Sy sê, maar houd jy nog met die Here?
Ik zei, nee, ik heb vanochtend gelezen van vergifnis. En net haar in mij. Ik zei, ik heb vanochtend nog gelezen, die Here vergeef ons 70 maal, 7 maal. En ik zei van die woord, ik zei, dat is goed mijn kind, man. Ik wil mensen zeggen, trots op jou. Ik zei, dank je, die makkelijk. Ze zei, waar is die les? En ik zei, nee, is vrijdag, is woensdag. Ze zei, zal ik gaan winnen? Ik zei, ja, die makkelijk, daar is nog zo'n paar zoedagsekies tussen ons. Ze zei, nee, ik heb klaar gebid oor hulle. Ik zei, wat die makkelijk? Hoe so? Ze zei, gaat hulle doodgaan met die makkelijk? Ze zei, nee, ik heb niet doodgebid nie. Ik heb net gebid voor een strook. Hoe so aan die makkelijk? Ze zei, as hulle die peer vat, en hulle gaan naar die dier toe. Daar gaat hulle net so bewerig word. As die aansien toe gaan word hulle meer bewerig. En net as hulle wil die crazy maga, kom maar so ding deur. Soos hulle val, dan haal die pen nou die peer aan. So ek moet maar net sê nie. Maar ek moet nie, Heilige Vader, as u val na woensdag, dan weet ons wat er daar gebeur. Is die koeken gebak en alles? Ja, alles is gebak. Ja, ik moet niet zeggen. Alsjeblieft. Ik is zelfs wie. Ik sta daar en ik zeg ja. Had die Margaret? Wat praat je van die had die Margaret? Je moet had die Margaret zijn woorden onthouden. Kado, oh. Ja, bye, dankie. En ik heb gezegd dat ik die nou van de Hesa weggenemen. Als ik al hier vanochtend. Dus ik was met nou een beetje koek. En een dunne. Net lekker. Want ik doe van de Hesa weggevat. Kom in op de huis, ik ken onze mensen. Nee, maar alles zo terug, want ze zeggen, dat die dinges. Wat voor mij kost, waar maar niet eens een mens kost gegeven. Heel dag zo'n meeting, ik ben niet van mij gaan praten. Zo, onze dinges, die hebben net je kost gebracht? Ja. Is die koek recht? Die koek is recht, ja. Zo, daar is dessert ook. Dat is koek. Dat is kost. Lekker. En dat is bij dankie. Ik heb nou rechtig die kiertjes zo genieten. Ik wil ook kijken. En baie dankie vir u teenwoordigheid en dat u ons aangehoor het. Ons waardeer dit en mag heel die PA van kracht tot kracht. Amen. Ek het verwag binne nou as ek kan doen met die mense bring daai treksoets. Bring alles hier gaan kom soet. Chris, maar ik moet niet iets over gaan. Dat zie je ook hier, die lange zo ik kom uit die onderwijs, ik weet dat. Ik vond het gejaagd op Karen daar, Claudine. En ik stuur altijd werkstukken, activiteiten voor meisjes in ons gemeenschap wat minder gevoede kinders helpen. En die dit zelf mee, als een kind die mee kan lezen. Kan je niet presteren. En ons kinders vallen, ik naam ons kind op woordspoor. Daar kunnen betrokken bij misdaad. Ja. En ik zal het aan u voorlezen. Of aan Lia, als ik het toezicht was, je ook niet lekker. Dan moet je helemaal zelf aanvragen. Maar vroeg ons dan niet. Ik ben het is 45. Of 50, ik is zeker genomen. Wonderlijke waarde. Die brein mensen is nummer 1 als het komt bij alcohol-fetal syndrome. Yes, val in die wetenschap. Baba die mag is. Hulle is nummer 1 als het komt bij kinders wat school gaan, de ouderdom is en niet in de school is. Hulle is nummer 1 als het komt bij kinders wat school begint en niet school klaar. Precies. Hulle is nummer 1 als het komt bij tronken. Ons is nummer 1 als het komt bij dwelm. Ons is nummer 1 als het komt bij kinders wat matriek klaar maken. En niet universiteit toe gaan. Dus hoe kom ik? En ik ga zeggen waar ik zeg.
Vir my is die Here het my baie geseën. Ek kom uit 'n baie arm huis uit. En die Here het my so in my finansies so geseën dat ek kan opgestaan het teen die mense. Want ek sê ek het so baie geld, ek kan staan teen hulle om ons mense op te tel. En dan het ons mense in die parlement om visa goed te doen. Ons het mense in plaas allerlei goedes. En ek dink maar net die Here het 'n plan met die baie mense. En die bring vir die wit mense, die swart mense en die Indiër mense by mekaar bring. Want kyk, ons was nie wit genoeg nie. Ons was nie swart genoeg nie. Maar ons is goed genoeg vir die Here om te kan gebruik as 'n instrument. En dis hoekom van my kan hulle niks maak nie. Want ek het nie tenders nodig nie. Ek het nie die Here het my goed geseën. En ek ken al hulle triks. Ek wil nou vir u sê 2029 gaan ek die land regeer. Pragtig. Yes. Pragtig, Chris. As Gabriel kom, dan gaan ons sê Gabriel, dit is die Bybel. Die doodlewe. Gabriel die doodlewe. Yes. Ek weet nie wat ek loop, ek kan nie. Gabriel hoe is dit anders so een se dra. Maar is dit daar? Ons maar hoe verby. Hou vas, is dit nou die tyd. Chris. As dit nou die tyd om te gaan. As dit nou die tyd om te gaan nie. Yes. Ons is 'n nuwe tyd, dis ons mense se tyd. Yes. Dat ons ook die vrugte van ons geboorteplek kan geniet. Yes. Wanneer het jy 'n volle minister? Nie die ministers van DIA wat die provinsiaal, dit is nie ministers. Hulle is nie ministers. Hulle is MEC's. Wanneer die minister al hier kom staan? In die huis in. En vir u in die hele lewe te woord gestaan. Nooit. Dat is 'n nuwe tyd. Eerste keer. Dit was vanoggend hier. Eerste Toe sê ek gaan terugkom vandag. Ja. Toe sê ek, maak vir ons koek. Dat het lekker wees. Ek kom terug. Nog nooit het dit gebeur. Laat 'n minister en as jy die waarheid in jou hart het, dan weet jy is die waarheid. Ons het maar net hulle verby ons gery met hulle blinkare. Hier sê ek hier in die huis. Meppie. Hier met die lys gevat. Ek en hy gaan nou werk aan hy lys. Ons gaan ek kan nie sê dat ek nie meer so doen. Hulle wat prys nie. Absoluut. Dis nie meer goed as size nie. Dis nie meer 5XL, XL. Hy het uniforms. Ek sien hier net oefen. So wie worry, ek kom hier, ek is so excited hè, om terug te kom. Net om te wys. Yes. As 'n nuwe tyd. Ja, nee. Want u kom sien, u gaan ook trots voel dat die kinders wat julle groot gemaak het, juffrou, ook kan hulle woord te stand doen. Bietjie van ons mense is daar so belieg. Ek het nou iets gelees en hulle sê laat nou toilets bring. Dat elke keer. Elke keer voor die election. Ja. Hier my ma te hond gehad, nee, 'n hond. Eina. As my ma haar slipper uittrek, maar af toe by hond. Want daai hond weet, die pak kom nie. Ja. Onze mense, hulle wat met dieselfde slipper geslaan elke election. Hulle sê nou, ek lag, ek sê vir Liam, Helen Zille gaan nou in Joburg en Meyer gaan word. Ja. Die rede kom sê Joburg toe gaan. Want dit is dan al die lieg wat ek al gelieg het. Die klag gelieg. Dat net jy wat afwacht kom, want ons ken van al lieg in Joburg. Nee, daar wat jy. Joburgse mense is nou nie Kaapse mense. Die Kaapse mense wat lang op kwart te word is. Nee, daar. Ons het 9 mense in die parlement. Ons het around 12, 13 mense in die legislature. Vir die eerste maal is die bruin gemeenskap. Vir die eerste maal in ons geskiedenis. Ons is nog nie allemaal saam nie. Ek sê nie dit nie. Maar ons is, aan die Bybel sê maar vir ons. Weet jy, ek het iemand vraag my nou dag, wat is my grootste regret in die lewe? My regret. So ons sê my, dit so alles.
Hij zei, wat is je grootste regret in je? Ik zei, ik heb te laat die Bijbel beginnen lezen. Die waarheid van die leven. Dat is in die Bijbel. Dat is in die Bijbel. Als je die Bijbel, Halleluja. die Bijbel diep dan. Yes. Dit was Noach. Yes. Er was een regen. Er was een storm. Die peren, die kamelen en alles is ingegaan. Maar er was nog steeds mensen, man. Wat gezegd, ik ga die daarin. Yes. Zo iemand maar weet, ons probeer, maar dan gaan altijd de Judas is. Maar ons wil elkaar iets creëren. Maar ik zeg vandaag voor u, als je leert van het jaar, je kan zien. Je kan zien, ik zeg nou voor die raadslid. Ik zeg van jongens, je moet zomaar wees, ik is mijn man met goed geloof. Nee, mijn geloof. Oeh, kijk je mijn geloof. Ik heb die Thomas geloof. Ja, ik heb de geloof van David. David, ik zeg gewoon, Goliath. Ja. Ik heb zijn geloof. Toen ik zeg van die raadslid, ik zeg van Shotty, weet je zo'n basieparty voor zaterdag. Ja, zie, die man zei me onmiddellijk toe, ik klaar breek zijn over de hele. Hij zei, kom maar vriendje soms. Ik heb een waterparty niet. Maar Pierre, waarom ons win? Kom eens terug om te komen zeggen dankie. Elke plek, je kan deze dorp gaan, je kan oorlog. Ons is teruggegaan. Ons is nou 2 weken geleden, waar gewend in Kimberley, wat is het, Karhoogland. Ons is teruggegaan. Toen zeg ik van, 5 eerste, moet geslapen worden. Nee, doen het die onderkant die park, onderkant touw. Op hij vlak. Dan is zomaar komen die goed dat ik bewonderen. Ja, zaterdag. Of zondag, dan kom ik zomaar met. Wat ik alles met beloven. Die sizes van die sweetpot. Linda! Ja, wat denk je dat voor de steen met dingen aan het komen? Ja, ik heb me sexy lijken ze. Yes! Waar kom ik zo? We samen dus al chirurgie 21 zal ik ons spijt van ons hebben. Waar zo je? 21ste augustus. Kan je goed meer nood maken? Ja. Ik doe nog steeds. Ja. Dan moet je wel wat kijken en dan aan het ik ben ook met u vandaag. Ik zeg voor u vandaag, dat zal hier wees. Als je daar komt, gaat er een niet aanweten. Maar je goed, dat is dit wat soort is, dat ik zeg dat ik doe hier. Ik ook onze moeders kan trots maken. Yes. Heren, ons gezien met je harten hoor. Ik kan het. Ik kan het met je harten hoor. Yes. Kijk, wat moet ik hier schrijven? schrijven? Hier wat stel. Ja, je gaat het voorstel hier. Kallen. Kom maar, even doen aan de folie. En jij dat doe je. Maar groen is een leven. Ja. Yes. Yes. Ik zeg het niet meer, die jonge mensen van de play. Ik zeg het van de moeitjes. Als je man kan komen met de ANC t-shirt in die betten. Dat is weer belofte. Als je dan komt met de D, als dit heel erg geen Engelse praten. Als je komt met de IFS, dan is het meteen die hele nacht. Als je met een groen t-shirt komt aan hier. Liefde. Vrienden. Zoals we zeggen, vrienden. We gaan een mooi groen maken. Hallo. Ik ga het bijna zeggen. Bijna mooi kans. En dan moet zien. Is het denk ik aan jullie? Wat? Ik kan zien. Ja, we gaan wees op de zee. Kijk hier. Jullie kunnen ons het voor je. Je maakt het beter. Je maakt het boven. Een goede man. Ik is diep lief voor man. Ze voelt me afgesteld. Ja. Niet lang, die wordt Gary heeft nog weer een nieuwe vrouw gekregen. Zo is geluk, die weet je wat, hij trekt zo moeilijk, je weet wat. Wat een deksel betekent, ja, van de zee. Wie is die jong blaarkie? Wat zie je, Kallen?
Dat weet my wel. Dat weet my wel. Groen met een zwart streep. Ik beloof jullie, hè. Als onze partij hier komt, dan kom ik met al die goedjes. So die fabriek werk lang. Ja, ik doe het graag. Ik doe niet aan het doen. Ik kom met minister van de die maken we dat is niet dus. Dat is Iets wat ik wil vragen, dat is 4 seizoenen wat gisteravond op die steeds gewisseld. En ik denk is geen vanavond. Hulle gaan nou die volgende, als het die naweek of volgende naweek gaat hulle iets landen toe. En als je op een moment, nou die moeders van hulle het die geld. En ik heb hulle dingen samen die huis. En ik heb de politiek voor ogen twee horen jullie worden. Zit met DSG, dat is het departement. Dat hulle meet met die zij. Zij werkt met het elke dag. Zij kent die DSG. Zij is hier morgen. Als je dat nou zomaar recht maakt, en dan vraag je het. Oké, die baie dankie pres. Morgen praat men Hulle is 4 denk ek, hulle is 4. Maar ik vervoer naar werk met het. Als er is morgen hier nog zo bij. Is dit by? Wat moet je spelen? Speel die sokker. Wat krijgen we hier? Ja, hulle gaan iets landen toe. En dan heb ik nog een. Is je beter aan die speler? Ja, die is er voor mokken. Voor wie lijkt je? Heel Willemsen, wie nog? Laat me zetten. En die klagen van de Polrus? Ja. Ik heb een motor maken, dat ik niet vergeet hier. Gaan met jou volgens toe. Ja, ik ga een boy zijn. Wij gaan boy zijn. Ik had 5 jaar weer gekregen voor het contract. Al wat hij met hier nog steeds zag. Zo, die klagen van de Polrus? Ja, klagen teken alles. Hoe is die nou? Ja, zo, ja. Het is goed, joh. Ja, ik heb beter dat je dan met een kopje probeert. Ik vond het af. Ik heb nog wel omprobeerd, ja. Ik zie met die boodschappen. En ik heb met jou gepraat. Het is wel samen nog. In Londen en in Japan. Kijk je? Dat was verkeerd. Ja, ik ben John. Ik kan het zeggen, dat is nooit John. Krijg je vrouw. Dat was onthouden. Dat is dat ik dat kan houden. Hij is een pa. Zet ons een pa. Yes. Ze willen het aanhouden. Je bent aanhouden. Wanneer ophouden? Of wat willen ze gaan? Ik ben kort van gaan. Ik moet zeggen, maar wat is goed in deze situatie? Ik kon hij waar nog op. Ja, de water is bedoeld niet zo. Ja, die zaken. Janne, Jaffie. Piet me wanneer heb je al? Dus hier hij weet het weer dat je niet bestaat. Nou, je gaat zien dat ik nog bij moet doen. Je gaat zien dat ik zo excited om zelf alleen te gaan designen. Je kan gaan zien. En je hoeft zijn zetten, kijk, dat zie je. Je kan gaan zien.
Is je dochter? Ze is net zo mooi als haar pa. Pres, nou weet u, nou weet u, als je in Mosselbaai komt, hier is niet ook mensen niet. Ik zeg altijd wel als de bril komt, not al mijn girlfriends. En weet hulle, als ik wat praat. Nou als u hier komt weer, zeg ik, not al mijn girlfriends. Dan kijk hoe spring hulle zomaar op. Samen met jou, samen met jou op social media. Ons hadden die advertisers zetten. Als ze laten gaan inzetten. Kijk ze maar zo goed uit. Kijk, weet je wat doen? Ik is hier aan de praktische wat nog media interviews geven. Wat ik doe is, ik zet op mijn Facebook en van die media van dat. Ik ga het hier laten. Nee, ik was wat zo hier aan post ik voor jullie vandaan. Ik beloof dat ik ga maken. Kom maar, Amalie, zie je burger. Oh, bloeddrukmachine. Een suikermachine. Oeh, noodhoofd. Hij mouth-to-mouth things. Ons kunnen het misschien niet denken van dat Dat was heel erg goed gedaan, zoals ik zal brengen. Dan ga ik hier net iemand met de geld. Moet ik tafel zo aan de school in? Waar ben je family boys? Onze klapsen. Nee, maar wat is dat voor jou? Wat is bij jou? Kom eens, wat is die? Hoe waar is die oefenen? Die oefenen van allemaal. Gaan er meneer. Gaan er. Ik kom zo invloeden. Nee, ik sta zo hier aan. Ik wil dat zo lang. Hala, bij het zo doen. Cleo. This is my one. Ja. Ik heb dat hier bij. Maar dan gaan we niet hier. Maar gerust van, hier luister. Ik ga het zeggen. Paisa jullie, hè? Paisa. Maar ze hier luister. Ik ga het zeggen, wie was gestoord in de klas? Ik ga het zeggen, paisa jullie, hè? Ik ga het zeggen, ons paisa niet. Weet jullie het, hè? Ik ga het zeggen, paisa jullie, hè? Ons paisa niet. Paisa jullie. Paisa jullie. Paisa jullie. Maar die komt wat gevoerd zien. Ik heb vandaag een mooie ik heb hier een Selina hoor. Ik ga voor je nummer krijgen. Ik ga niet zijn nummer nou krijgen. Ik moet toch gaan hoor.
Moet ook gaan. Ja, dit was dit goed. Kan ik niet zo voor. Ons komt hier, hè? Alsjeblieft, ons sukkel verschrikkelijk hier, ons gaan niet om een spanbaan te krijgen. Want het is Duitsland nummer 1 dan hier. Want dit is Ons vliegen aan de 400 kilo's rijmans door om te gaan spinnen. Look there. Oh, oké. Kom, Liam. Brady zoek op. Jammer. Vader, de boeken die over je pak zullen varen. Nothing. Sure, I would do